Ja, wel, we willen een thema hebben van generational zin. En voor mij is dat een interessante thema. Vielleicht doorheen, er zijn veel verschillende ideeën over generational zonde. Verschillende dingen wat we vinden doen, met manche mensen schaffen. En ook manche verschillende soorten, wat ik zei, tjootje of landen of steden, kolonieën, whatever we namen willen, wat een al gehoord hebben, wat daarvan gereed wordt. Ik dacht, dat wordt fijn zijn, wanneer we ons thema een beetje aanhouden. Zo dan treft mij dat ook daarvan te reden vlieg. En ik red niet daarop dat ik nu al alles weet, alles ervaren heb. Maar ik wil van dat reden wat ik ervaren heb. En ook wat we in de schrift vinden van dat. So, generational zonde kunnen zijn. Wil ik gleich in een klein beetje van Ezekiel 18 te reden. Ik wil die vers niet al lezen, maar dat ving me na het beet van dat. In 18e kapitel, de tweede vers. God zegt tegen Ezekiel, wie zal dat spreekwoord mal abhieren van reden, dat de vetter zure wijndruven, of vrucht, whatever ze gegeten hebben, daar werden ze dan ze tjingen uit tenen van de stamp. So, daar heet zich een beetje zo dat als een reden, dat is een wat zullen we zeggen, alt-weiber-fabel, wo vielleicht van geredet worden. En ik vind dat ook ziemlich is dat van deze dag dat door is, dat er wat verschiedenste dingen worden, generational problems genaamd, zonde genaamd. En hoeveel vind we daarvan een woord Gottes dat het werkelijk is dat schaffen dat. Nach een diepe ding, wat je ook voor zum Anfang weet wel van reden is, wo Gott hier krijgt zijn dat en zum anderen steht, dat die Seile zijn zinnen. So de vader wordt niet sterven voor de jongens zonde sterven. En zo wordt de zeen ook niet sterven voor de vader zijn zonde sterven. Waarom niet wens, dat zijn zijn Säulen. En hier is mij een wertvolle gedanken aan te denken aan generational problems, waar we veel van reden doen. Wie schuiven dat veelmaal en dat zeidelijke jesel je leven ook nemen. Ik geloof voor sure dat mensen over wat wieder. Ik heb een langer engje over wat mijn mom en dad werden. Dat geloof ik en vielleicht ook licht nek ook mijn grootvader. En natuurlijk ding wat wie körperlich geboren worden, hebt deze eerd fleischlich kunnen zijn. Dat geloof ik ganz never dat passeren zo'n ding. En entweder lange nezen, grote oren, of kromme feiten, of kruise haar, of lange haar, whatever, nou lange, dat was anyway. Maar ik mijn, voor zo'n verschiedenste dingen is ganz never zo'n wat wie wieder oven doen. Maar dan, aan de zeilige zijde, daar wil ik door handstellen als een vrouw, vielleicht, ik hoop, wie worden in de uithuizingen, ook nog wieder bijna haar jaftet zo'n, dat we zeilig een generation zijn kan hebben van onze grootouders. Wel, en hier te jank het mij sometimes te hebben, wat some van jullie worden vielleicht voor zeggen, ja, dat. Er zijn mensen wat aan de zonde hingen rondgaan doen. Maar is dat een afschaffer, wat is dat, wat we hebben? So, en dat terwijl ik jullie some beelden wijzen, mij schijnt het zo, wanneer we van de generational zonde reden willen, dan brok we klaar te hebben, waar we daarvan reden doen. Heb ik me afgemeld om een idee te krijgen wat we veel zijn, wanneer we met mensen schaffen. En bijzonder aan denken aan wat het deed wanneer ik een persoon zie, wat een hoge erwartungen leven doet, ja, en een familie. Of kan ergens zijn, het kan een kolonie zijn. We gaan voorstellen wat hoge erwartungen hebben, wat jeft dat. Of een elteste, een leider aan een church, of whatever. Waar een authority is, en die authority heeft high expectations aan de mensen wat hij controleren heeft, wat dat kan met zich brengen. En dan zei ik, maar dan check ik niet van mijn ouderen grootouders, dan check ik van mij, wat dat in mijn kinderen, wat ik dat doe. En ik heb hier een beeld een beetje gemeld, wat ik gevangen heb, wat passeren dat aan zo'n dingen staat. So, en van een mens, meer verlangen als die kan, dat jeft een weidag aan die mens. En dat kan je hier zijn, en dus een linkerzijde, zuidelijke problemen, jeft weidag, en schmerz. Wanneer meer verlangt wordt van een mijn kind of mijn grootkind als dat doen kan. Zo de beschädigingen wil ik niet zeggen, dat is niet zo, dat passiert niet. Zeggen, we zijn dat is je passiert. Krijgt ze some andere dingen, we willen een thema hebben aan witchcraft, aan eeuwiggelovens en al zo'n dingen staat.
En we worden veel dingen moeten zeggen, ja, die zijn daar op de wereld. Die teuflische macht is daar, die schaft daar, die werken daar. Vele mensen geloven ook aan die. En dit krijgt zo'n, bruk we ons te geloven aan die, oder zullen we als kinderen Gottes klar hebben wat de Bijbel zegt over deze dingen. So eine hohe Erwartung, wenn ich in Vorder sehe, und habe eine hohe Erwartung an meine Kinder, die waren seelisch beschädigt worden. Und hier sehe ich gerade, die Seele kommen nicht von den Eltern. Unsere Kinder, die sind alle von uns geboren, die liegen an uns, ja. Fleischlich, körperlich, natürlich können wir sagen, es dort ein Aufstand von mir und meiner Frau. Aber ich und meine Frau haben nichts getan, dass unsere Kinder eine Seele haben. So damit wir das Ding auf vorziehen, klar entscheiden, dass seelisch haben sie nichts gearbeitet von uns. Das kommt von himmlischer Vater, das sind Sinne. Er sagt eine Seele an jeder Mensch nehmen. Das ist ein Ding, was nicht zu tun hat mit körperlich geboren worden. Aber wenn wir diese hohe Erwartungen haben, dann können wir die Seele, was Gott ihnen sind, beschädigen. Das sei, wie das passiert. Das ist geworden und das wird immer wahr. Und was das seelisch in ein Mensch, wat onder hoge expectations opgewassen is, die krijgt weiter aan zijn ziel kunnen zijn, aan zijn leven, maar hij kan niet erreichen wat je verlangt wordt van hem. En wat ik daar bijna vinden kan is, na die weiter passiert meest immer eine Angst. Eine Person, wat aan high expectations opgewassen is, die wordt fear-driven. Den zijn drief, zijn entscheidungen, zijn ding wat hij deed, zijn reden wat hij heeft, die worden gedreven uit angst van de weidog wat hij gekregen heeft. En dit vindt we, ik geloof, iedereen die met zeilen schaffen dat, die vindt dat eeuwen dat is dat passeren heeft. Die mens heeft eerst weidog en dan raakt hij uit angst. En daar hebben we een bijzondere vers wat mij voets bevalt, dat is in 1. Johannes, waar het zeggen dat angst is niet in de lijf, furcht is niet in de liefde. En die veld je lijf drift de angst uit. So, dit zal de andere ziet waar daarvan. En wat nog passeren daar is, die krijgen een zeer kleine zelfswert. Die veilen weinig wert aan ihr leven, because ze kunnen het niemals herrekenen. Ze zijn immer aan de failure ziet, immer aan de ziet waar ze verspeeld hebben, niet gewonnen hebben. Ik weet, een vader zei mal te mij, hij had het immer zo gehad, hij deed zijn jongens viermal zoveel opgeven als die doen kunnen, because die werden anyway immer veel. En dan schafte ze zo zeggen dat ze ungefähr dat je doen krijgen wat je doen wil hebben. So dat zijn zo'n jongens wat er opwassen doen, immer met een drukgevoel, die zijn immer angst, waar we dat nu gaan doen, waar we niet gaan. So, en die worden weinig wert. Nog in het leven wat we vingen aan die dingen is, dat zeer veel van die krijgen een versterkt naar pride, een versterkt naar hoogmoed. Waarom zijn ze dat? Die leren zich ding te zijn, ding te doen, wat mensen worden accepten en wat aber niet waarheid is aan het. En dat wordt gedreven van een aantal aanstelling waar zij feilen, zij moeten something uitbrengen wat niet waarheid is. Ze kunnen niemals werkelijk aan waarheid uitkomen. Ik noem dat een versterkt naar pride, hoogmoed, wat hij heeft. Nächste ding, wat we veel vingen is lust. En waarom reden we van lust op deze steden? Ik ga hier een ander beeld waar ik een beetje later van reden. Maar lust is een ding waar ik veel steden vingen daar aan deze zelfde zaak, waar high expectations zijn, hoge erwartingen zijn. Die mensen die vallen zeer veel aan dat lustgevoel, aan seksgevoel, plattelijk gezegd, waarin aankomen. Besonders jongens, die willen duipet gevoel, die weidagsgevoel met wat zijn te ontdekken. Te ändern, ja, en dan vallen die aan dat aan. Waarom dat is, wens God heeft ons alle een zeer diep emotioneel gevoel geeft aan de seks. Gedanken, ook aan dat seksgevoel van het wat God ons gegeven heeft. En daar zijn er zeer veel waar de teufel ons aanwengen dat. Waarom wens, we worden gedreven uit angst, en die angst drift ons doorheen te komen. Dat is wat ik veel gevangen heb aan mensen. So, dit zijn de zeilische beschädigungen, wat we vingen. En wat passiert jässlich? Zorn, dull worden. Dan macht der Mensch Action. Wenn hij nicht wirklich sich Kontrolle kann mit diesem Ding, das nächste Ding, dann wird hij dull. En hij wordt gebietig, wittig, kann man sagen. Grootmütig, triganredend. Alle dingen komen dan aan. Hij heeft een zeer starke Kontrollgeest. Versucht alles selbst zu kontrollen.
En niet bloos dat, hij is recht. En dat vind we veel wat passeren heeft van hoge erwartungen. So dat zijn met dingen wat we zijn en wat is. De vraag is nu gelijk wie aan deze dingen. Is dit dat ding zo maar het, zo is het, zo wordt het zijn. Maar wat is dat? Ik ga nog een ander beeld dat redt van dat ziel van Satan aan dit pot. En waar Satan is een fleischelijk ding, wat we kennen den Satan het beste, wanneer we ons fleischlich bechecken wie we zijn. Eigenlijk kan ik zijn. En wanneer we denken aan deze generational problems wat passeren doen, zonde kunnen zijn, wanneer een vader of een mom, en de ouderen, wanneer die niet beschützt zijn van Gods beschützung, wat we hebben door Jezus Christus, dan zijn zeer veel deze andere dingen had hier. Ik had het door de Generationsübergreifende Sünden, wat er entstanden door een familie, als meest ama oder ama, dat de ouderen wonen der opha aan een familie na. En dat darf eine zin zijn, zum Beispiel Zorn, oder hoge erwartungen, wat je al reden deed, alcohol, bitterness, oder dat is een versterkende hoogmoed, een controlegeest. Wanneer je dat eind van dat ha, sterk binnen zijn, dat verursacht dat zeer veel mal die kinderen komen aan ergens een generational problem na. Wenn de ha niet de kraft jen dat te stonen, die ha niet deze schutzwand ramzek, wat we in klasse 3 vers 3 vingen doen, dat we met Christus verborgen aan God zijn. En wanneer we daar binnen verborgen zijn, dan hebben we ons poort vast en geloven op Jezus Christus, dat de teuflische macht niet durch mij aan het kindje kan aankomen. En dat is ook een ding wat ik veel zijn doe, dat de ouderen, de voeders worden manchmal zeggen, ik ga niemals mijn kinderen leren alcohol drinken. Ik ga never gedronken, want jongens drinken alcohol. Nou, wat hast u dan? Wel, ik heb maar trouble met dal worden. Dat jaar, ik had jongens veel uitgeflikt, maar wenn dat durven die nog niet drinken. Maar dat is een ding wat we zijn doen, wanneer de teufel een der ophaft bij een persoon, bij een vader, bij de mom, waarom er is dat jaft niet alleen het, dat die kinderen worden deze generational ding wieder draaien. Zo nog een beeld wat ik jullie wil wijzen is de vrucht wat komt uit van dat. Wanneer een mens weidog im hart heeft, dat is eigenlijk de bottom line van generational ding, nicht? Die weidog wat er bijna huizen doen, en wanneer daar bijna zich entscheidungen maakt te leven. En dat hadden we in de vijfklas al, wanneer dat geldt. Wanneer een kind van 5 jaar jonger wat beleefd heeft, wat dat zwaar is, nog van de eerste dag, want je kunt 60 jaar zien, maar ik kan reaction op dat komt van deze weidog her. Dat komt van, we zijn niet geheild daarvan, en dat krijg wat hier ook afgemeld. En hij had dat ook, ik weet niet, vielleicht in de groep geweest, waar hij van reden dat je heeft zorn, van angst je heeft het zorn. En we zijn deze ding, waar de teufel met het schaffen deed, want we weidog hebben, dat je hebt een stom van angst, dat is aanhoort, dat is nog niet bitter, maar wat eruit komt, dat is een controlgeest, een actja controlgeest. En dat ontstaat van weidog. En waar komen deze weidog her? Die komen van somewhere. Dat darf niet unbedingt van generational zijn, dat van de oudere grootvader komen dat, maar dat is zeer veel mal. Dat komt van somewhere, waar dat nan komen dat, en wanneer mens door aan entscheidungen maakt, dan maakt hij uit angst entscheidungen en verzicht zich te controleren. Ik zeg maar, dat vingen we zeer klaar aan onze natuur, bijna dat. Wenn wanneer ik een bijzer bal zei voor mij, of een bijzer hond voor mij zei, dat ik angst heb, dan heb ik geen connection met leven. Dat is een paar dingen wat ik decide wat te doen. Eén is, ik neem een steen en hol uit en zeg of ik gewonnen word. Dat andere is, ik wang aan en aan. Een van die beide dingen. Dat is beides angst. Eén is zijn te gewonnen, dat andere is zijn voor te komen. En dat is hetzelfde ding wat in ons hart schaffen heeft. Wanneer we die weidog hebben. Entweder zijn uit te sterken, of ik moet aan gewonnen. En dat is een drijf van angst, wat uit weidog komt dat. En dat is een controle, wat ik verzicht te entscheiden, dat waar ik controle, dat waar ik me met weten. En dat geeft een storm daarvan. En dan passiert er meer ding. Dan komen er meer aan. En de nächste ding heb ik bitterness daran geschreven. Ik heb weinig weet. Het zijn eigenlijk dezelfde wat ik eerst had. Maar het zijn die dingen wat zich vormen doen aan ons hart.
Dat is wo we onze Schatzkammer haben, sagt er mal. Dat is ons Schatz, wo we met schaffen. Wel, wat zal we van Schatz hebben, niet? Maar dat is wat ik daar abklampen deed. En het nächste ding is last. Komt ook naar, dat is wo we verzekeren onze emotions mal traag te krijgen. En mensen waar hebben angst is, die kunnen depression, alle andere dingen aankomen. Daar boven uit was het een boom, en de vrucht waar we hem kennen, daar zijn al deze dingen. Onmoralische leven, eckig, depression en beleiding. We kunnen een lange rij opnemen wat daar heen komen. En dat zijn mensen verschillend. Sommigen die gaan daar aan de ene zijde, sommigen aan de andere zijde. Sommigen zijn mensen die worden stil. Dat willen we zeggen, die nekje op de weidog. Die hebben zich geleerd plus mil te houden. En dan laat het er pressure geven. En dan gaan ze vielleicht met eenmaal buiten schreeuwen. Of dan gaan een nekje zich weer uit. Maar dat eeuwig gaan dat. Zo'n verschillende dingen zijn er. Maar dat is allemaal in zelfs komt uit een zelfsje source uit. Uit de weidagen, ja. En nu hebben we een klein beetje van dat gereed wat we vingen doen. Wat er is. En wat zal dat zijn? Wat is ons grond van dit alle hopen? Hoe zullen we als kinderen Gottes zijn met dit? Wat zullen we schaffen? Dat zijn meer dingen wat ik vind, en dat is een generational ding. We hadden het in 2 Mose kapitel 20 vers 5. Dat is een ding wat we zeer veel vingen doen maken als plattische Mennonieten. Dat er zijn even zo'n foto's die hebben te houden wanneer er oergrootkinder worden van God afhalen, dan worden ze niet in de hemel gaan. Because God wordt verantwoordelijk houden bij het 4e generation. En een ander ding wat veel mensen ze te houden hebben is, zij worden ook gestorven met de van groospapa zien of oergroospapa zien zijn wat die doen hebben, wat daar uitgenomen. Dat redt ook ganz klaar van die mij hassen. Die wordt hij heimzoeken. En dan zegt het over al die, wat zeg het, duizenden generation wat am lijf had, die wordt hij genedig zijn. En dan top genomen met Ezekiel 18, wo we dat alle vingen doen van deze generational ding, dan is mir dat zeer klaar dat het aanhoud van het heimzoeken heeft niet te doen met de kinderen Gottes wat am lijf had. Dat komt dat niet aan. En ik heb some mensen verzocht met dat te helpen, met de vers dat ze kunnen mal loslaten. Ik had een man mal wat te mij van dit zeggen deed, dat we zien, die valt de welt toe. Hij had zich bekeerd, maar die valt de welt toe. En hij had een zeer grote schwierigheid met zich, dat hij nu niet naar de hemel wil gaan. Wij hem zien. En dan zeg ik mal, Ezekiel 18 verlezen deed. En weet je wat, we vingen meer vers hoe het van dit reden deed. En 5 Mose, daar redt het ook van, het 24e kapitel. Van dat de zien wat niet derven voor de voorziene zijn gestorven. En zo wordt de voor ook niet derven voor de zijn zijn gestorven. En niet maar bloos dat, we vingen dat danach, dat was in Ezekiel, daar zegt het, dat wanneer de mens een zin leven heeft, en de jet naar de gerechtigheid, die wordt gerecht voor God, dan wordt aan de zonde niet gedacht worden, dan wordt hij leven. En andersom, wanneer hij gerecht leeft, en hij valt af, dan wordt hem dat gerecht leven uitgestrekt worden, en hij wordt bij zijn ongerechtigheid sterven. Zo hier is het zeer smak erklärt, over deze generational ding, dat het niet dem was schaffen dat. Nam besonders aan gedacht aan de zeilen. De zeilen zijn Godzine, ja. Hij zegt dat zijn mijne. Hij heeft ons als een zeil gemerkt. Hij heeft ons zo gemerkt dat we ons met hem leknen doen, waar hij met ons contacten kan, ja. En dan heeft ons scherpelijk gemerkt, waaraan hij op deze wereld ons vermeerderen dat. En dat scherpelijk gepoort, ja, daar schaffen al deze dingen, maar dat heeft niet met zin te doen. De zin huist niet aan onze scherpers, kunnen zijn, de huist aan onze zeilen en ons geest. Dat is waar deze connection van God weggaan, dat is waar God zegt, waar we sterven worden, deze gemeenschap tussen ons en God gaat weg, en dat is waar das dood aankomen dat. So, dat we dit klaar maken doen aan ons, we durven niet angst hebben, dat wanneer mijn vader een zin geleefd heeft, dat ik nu was, maar te sterven van die zin. Aber wanneer mijn zin de entscheidung maakt een teufel te dienen, dat ik dan niet gewoon om hemel aan kan, wens de generational zonde. So, wanneer ik aan denk aan dit ganze generational ding, wat ik verzeker te doen is,
dat we niet mensen leren, of mensen maken denken, dat als mijn papa en mijn groospapa zijn schuld, dat ik in de leeuw zie wat ik nu zie. Dan gaan we weer roos met dat. Ik zei generational problems, waar we bloos eenwaag betrachten. En daar waar we waren dat eerste beeld nemen wat je had, waar we denken, we willen niemals van onje naar hacht kijken en generational ding zijn te betrachten. We breken voor ons niet te kijken wat mijn probleem is. Dat ik dem ha, dat kan zijn, kwam van de weidag van mijn papa, waar hij me gestraft heeft. Maar mij wordt dat niemals een gelijkelijk gevoel geven, wanneer ik waar mijn papa die schuld geven, daarom zie ik niet zo staat. Waarom niet is, wenn de Bibel zegt dat ganz klar, niet bloß dat, wenn Jezus is raufgekommen, ganz krank, deze wonde te heilen. Dat is wat hij is gekomen toe. En van waar komen die wonden her? Ik zei, dat is niet een mens op deze wereld wat dat dergeet, ohne dat hij wat wij ook beleven. En ik had dit beeld hier gemalt, 2 stukken als bijspel genomen. De boorste zegt, die natuurlijke seksgevoel wat God ons gegeven heeft, alle mensen. Met alles, jongens, die schreeuwen dat, wanneer die opwassen, dan schreeuwen die dat. En dit is ook waar we veel vinden van de generational sex abuse, wat van veel gereed wordt. Dat wanneer een mens dat maar eenmaal weet, hij is sexual abused, dan heeft hij de indruk dat niets wat grootetje passiert. En dit wordt mijn levenstijd bouderen. En ik vind dat niet in de schrift staat. Dit is een leer wat rondgaat, dat wanneer je bent sexual abused, of wanneer je bent verbally abused, of physical abused, wat immer we dat na doen, dat is een ding wat een grote issue heeft. Dat is een groot probleem. Al die dingen. Wel, waarom is dat een groot probleem is dan, wanneer we aan geloven. Dat is het is. Maar Gottes woord verstoor ik ze leert anders. Wat we breken te doen is hier een entscheiding te maken. Man zei dat wertvolle, natuurlijke seksgevoel, wat God ons alle gegeven heeft, als een zeer wertvolle ding en een leven en gemeenschap en eigen leven te hebben. Dat is dat. En dit seksgevoel, dat is een zeer diep, sensitieve gevoel, waar hij sogar het bijspel brekt als Christus in de gemeente, joh. Himmel en hel, kan we zeggen. Himmel en eerd. Ik weet einer die zegt mal dat eigen leven, dat we entweder de himmel of de hel. Wanneer het niet schaft, dan jinkt het zo slecht in de hel, en wanneer het schaft, dan wordt het zo schijn de himmel. En dat is de entscheiding wat we hier merken kunnen. Zo daarboven gaan en dat wat God geplant heeft met dat, of we gaan in deze teuflische lasten en zelfzucht, als mijn beste woord voor dat. En wanneer we nu reden van deze weidag, en mensen die weidag aankomen, dan zegt hij zichzelf en waagt er dat het niet zal zo wij doen. Dat is wat hij deed. En dat is wat de teufel aanbieden deed, met de last, want die dan aanjes, dan kost u die betijben met die vielen en die danken, bloos aan seks denken, joh, dag voor dag, dan doen die andere weidag niet botheren. Ik weet, een man zei mal te mij, dat is wat zijn rood weer was. Hij had een zeer strenge hoor voor hij had. En wat hij gedaan had, hij werd naar de washroom gerend, want voor hij niet naar huis komen wil. En daar had hij een paar stunden gezeten en zich neergelaten aan seks. En wanneer een paar stunden niet weer om was, dan kwam hij wat deel, dan weer voor hij zijn wat een beetje afgescheld, dan had je geschaft. Je leeuwen had allemaal, wij hadden nog de rechte zatse gehad voor hem voor dat hij tevreden wordt met dat. En dat is wat passiert. Waarom deed hij dat? Dus daar kon hij zich duiken aanlaten en zijn ganse gevoel draait weg van de angst. En dat is wat veel passiert. Dat is een zelfzucht. En daar gaat de mens weer en weer en weer aan. Porn en masturbate en eigenbrug kunnen zijn. Dat is wat hij gaat. Zo wat heeft dit met generational ding te doen? Waar geloof ik brug we hier een te checken. Dat wanneer ik een eigenbrug doe, wanneer ik masturbate doe, een porn checken doe, waar ga ik aan met dat? Waar check ik het eerst aan? Wel wat erop aankomt, daar is even te checken, joh. Dat ga je aan de schulter, dat is daar doe ik dat. Dat is wat de man ook zei. En ik zei maar, dit is een ding waar we klaar moeten hebben, daartoe krijgt is Jezus gekomen. En dat onze teaching dat ook wat zijn, dat we werkelijk de heilingen daar vingen. We vingen van der und diese Problems, die werken nicht seit, die da nicht sind. Aber was ist unsere Aufgabe, Menschen zu helfen mit generational Sünde? Ich habe das gemerkt,
We kregen phone calls van irgendwo. Gleich lang terug kreeg ik een phone call van een vrouw die vroeg me, wenn sexual abuse. Ze hadden een dochter wat sexual abused was. En ze zei, ik krijg wat het weer bloos, dat we bij een kanselier was, bij een Seelsorge was. En die had haar erklärt dat ze weer sexual abused. En dat wordt haar levenstijd bouwen. Ze worden in haar levenstijd niemals loskomen. Van alle wegen waar dat wordt in betracht komen, dat wordt er waar dan aangaan, die weidag, en die wordt niemals loskomen. Nou vraagt ze mij, wat zei ik dat toe? Ze raad. Er wordt het wichtig dat dochter nu moet levenstijd met het leven. Wel, ik zei te haar, ik vroeg wat dat van kanselier was. Nou, ze wist niet. Ik zei, een christ kan het niet zijn. Because een christ wordt ze het niet uitbrengen. Dat de levenstijd sufferen doet. En zo maak ik weet niet wat je als Seelsorger maakt je dan, maar dan maakt dat Eva eenmaal het gelijk dem Teufel dat ons dan aan te brengen, dat dit een schrikkelijk grote ding. En dat is ook. Ik wil geen mens zeggen, dat barren dat. Niemals. Dat is een grote zin. Maar weet je wat, Jezus zegt, je komt krijgt voor die zin. Dat is heiling. En dan zo'n persoon staat wat al weidag heeft en dat nog erklären. Oh, maar nu was levenstijd sufferen aan dat. Weet je wat dat is? Dat je heeft nog een weidag. Dat kan al een weidag nemen. Ik zeg maar, die mensen wat werkelijk abused zijn, wat beschädigt zijn, laat het een andere in zich gaan. Die zal wie dat erklären, wo einfach Heilung je te krijgen bij Christus. Dan staat wo schrikkelijk du beschädigt bent. Dat zijn twee zijden van dat aanchecken. Dan wenn ik generational ding met wie, wanneer ik dat beeld neem, dat van bovenaf checken, dan neem ik mij in betracht. En check naar mijn tjingen en mijn groottjingen. Maar wanneer ik heilung wil hebben, dan wil ik niemals naar huis checken, dan wil ik naar af checken. Ik kan heilung krijgen, krijg en don't wil verrekt mijn voorheen was. Krijg en don't wil slag mijn mama was. Krijg en don't wil van een domme gemeente ik was. Wanneer ik hier een probleem heb on something van eier, dat is wat Gottes woord zegt, dat je die Lösung ungefähr. En dat we aan die ding klaarmaken doen, we durven niet deze ding materiaal. En ik geloof dat snijdig dat we daaraan ding ook klaarmaken doen, wanneer we zullen helpen. Dat ze een Lösung krijgen van dat, dan staat bloß een grote angst. Wie zijn niet hard, ik kom er maar eenmaal en zeiden, het veel help. En dan zeiden ze nou al, ze weer eier bij Seelsorge was, bij kanselier was. En die had een test genomen van Amen. En hij had dit en dit probleem. Die had me duidelijk gemerkt, ik wil me dat worden, because mijn generational problems zijn dat. So, wat leest u daarvan? Wel, vraag ik wieder. En dan maar eenmaal reden we een kombe waren, wat dat worden. Dan zegt hij, nou ja, dat weet ik. Ik kan trouble, bro, wat jammer met feit. Wat jammer met feit. Ik schaf dan, ja. Wel, samen wat aan mijn klasse zijn, was door waar al weten, we hebben op hier met dal schaffen. Wanneer een probleem hast met dal worden, dan helemaal op met dat schaffen. Zolang du met die wat schaffen was, en de west is een leer dat je was, dan niemand van loskomen. En zo is het kraak met porn. Die seks los, wat er bijna is. Sommigen zeggen, ja, ik schaf dat met zijn los te worden. En weet je wat, soms van die dingen, vingen we in de Bijbel weet dat we dat zelf met schaffen. Dat vingen we bloos simpel van, dan moet je iets trouwen. Dat is wat de heiling is. En dat is deze generational ding krijg zo. Wanneer mensen een ander heeft, dat heeft met generational ding te doen, wat mijn probleem is. De moment waar ik dat aanword, dat is mijn probleem. De moment kan ik nog kritisch gaan met dat en worden los. En weet je wat de Teufel dat en deze ding ganz krijg is, mij danach wieder waren, dat duidelijk maakt. Ja, die zit die weer om kritisch te gaan, maar check maar wat die papa aan mij gedaan heeft en zo einfach is dat niet die Körper te ändern. Dat is niet zo einfach. Verzeker dat naadloos te worden, zie niet eidelig met die. En weet je, in sommige dingen zullen we niet eidelig zijn, en maar ons. Maar sommige dingen zullen we klaar hebben, dat we bloos niet accepten. Dat is bloos geen ruimte voor generational zonde te accepten. Ja, ik zie een van die wat abused is. We hadden een Mial, die kwam ook het eerste en ze zei, ik zie sexual abused, ik wil helpen. Oh, nou wat's die geworden? Oh, nou, ik weer bij andere mensen, die zeiden dat mijn symptoms weer alles van ik sexual abused weer.
En die vroeg me, ik kon me reinig van bedenken, maar schließlich maar eenmaal weer wat door, dat een van mijn bruiden, dan is die 3 jaar oud weer, dan hoopt ze mijn rok aan en checkt naar mijn onderbeksen. En dat is mijn probleem. Dat is mijn probleem. Wat weer het? Generational zin. Het kwam van mijn broeder, het kwam van mijn ouderen. En die hebben niet opgepast, zodat het een zin wordt weer aan. En dat is wat ik heb. Nu wil ik heiling hebben voor dat. Wat wil zo'n persoon heilen? Wat is je woorden? En hier zei ik, het is een bad zijde. Dat wanneer we eenmaal checken, dat we klaar hebben, dat we onbedenkt als een dader, als een man, niemals deze ding doen, kunnen abusen. Maar we willen ook oppassen, dat we niet ontvangen dat aan de hand te nemen en schaffen met dat. En hier heb ik nog een beeld van Weidag. Wel, Weidag is ook een ding. Ik had dat beeld groot. Weidag krijg je rein jeder kind. Dat is niet één mens wat er opwast ohne Weidag. We worden alle schreien. De onderscheid maakt als we hier gaan wengen op vergeving en heiling, of als we hier gaan wengen op angst, controle en bitternis enzovoort. En wem ze schuld is dat, wanneer ik verbitterd en angst en een zeer sterke actie mens zie. Wel, bij das dit wat zeer veel, dat wieder geplant, ja, nou ja. Wanneer we het probleem hebben met deze man, dan denken we zo, nou ja, oké, dem zijn broeder zijn, dem is ook zo staat. En ik weet, dem zijn grootvader had ook al dem trouble. Dat is wat we wieder planten doen, ja. Oder en Kinga, sogar dat nan zijn, dat, check mal die lekker het gans, krijgt als die groospapa dat had. Dan plant we dat, ja. Dat is mijn ziet, wat ik wil zeggen, zijn wel wie niemals doen. Dat is zo wie zij een grote klaarheid hebben, dat we met die dingen niemals schaffen doen. Maar de andere ziet, wanneer we is, dan is de heiling en help ook voor het stoor. 2 Mose 20 vers 5, da sagt Gott wird heimsuchen, der Väter missetat, an den Kindern bis in das 3. und 4. Glied, die mich hassen. Wat meint dit dan? Wanneer ik een kind Gottes zie was, en ik heb een fehler gemerkt, en mijn kinderen worden nu die fehler ook nodoen, en ze gleichen niet meer Gott, because ik heb den Arechte der opgemerkt, dat ik eerst zijn deed. Als Gott mij rekent hij mij zoveel als een kind Gottes, dat hij wordt naar 4 generations zijn mijn kinderen terug te krijgen, maar wat is de aanhalt van dit? So mijn kinderen, grootkinderen, oergrootkinderen, die hassen alle God, because wat ik gedaan heb. En nu wil God die nog terug hebben? Dit stel ik hier als een vraag, en ik wens je haar uitwisseling. Mij fehlt mij hulp aan dit. En ik zei dat ganz correct passiert vandaag. Wat dit gezegd wordt, en dat passiert correct anders, plus negatief genomen. Wie als kinderen Gottes, nou red ik je schon een beetje van, ik zie schuldig aan de zonde wat ik gedaan heb, mijn kinderen aangenomen. Ik heb bloos some ervaringen wat ik wil vertellen van deze ding, wat ik ganz klaar beleefd heb, dat mensen heilingen krijgen dat. We hadden een paar lied wat mal tot de klasse kwam, en een eigen klas ook een kindererziehungsklas, en daar reden we ook van deze generational problems. En dat man, die 71 jaar, nu die klas, en komt naar mij, bedreigt en schwor, zegt der Mensch, wanneer ik deze klas had kunt, jong krijgen. Ik zie zo schuldig in dit, dat ik de kinderen heb met wat behandeld. Ik heb de hoge erwartungen aan mij gehad. Ik heb de rein niets erklärt van dat seksleven. Ik heb de versloten van dat. Al die dingen aan het op. En hoe kan ik dat in mijn leven terugkrijgen? Jet niemals. Nee, jet niemals. Weet je, wanneer de kinderen alle van thuis zijn, dan gaan we niet meer het kleine kinderen optrekken, dan zijn die groot. Maar ik zei hem, ik leef niet door al uit is. Ik leef du als 70 jaar chauffeur. Wanneer du dat van jou zit, wat du gemist hast. En du zit dat van jou en dat van die is dat in de jongens zijn gegaan en de meales zijn gegaan. Du kannst God zijn kracht aanwenden. En ik sprak aan Motto. Ik zei hem, dat du nu wilt die jongens zijn alle bevrijd. Nee, ook al grote kinderen, ook al bevriende grote kinderen hoor. Ik zei, krouw die jongens en dachten, schweerziens en schweerdachten, hoop. En dan doet hij moeilijk schade uit. En zei wat hij dat van jou jet. Wat betterlijk zo die dat is.
dat u dat niet eigen kunt doen. Maar ik leef van jou en ik wil van jou mijn part doen. Nou, dan rood ik hem toe, hij zal zijn bekantnis tot die dingen doen. Dan zei ik, en dan kosten je beet haar. Dat het is een teuflische Kette vom Teufel. Wat wie een generational Sünden aan, die kost hem je beet afsnijden, dat de karak hier stilhält. Dat braucht nicht wieder gehen. Dat kost dus van jou stoppen. Wat mij interessant wie van deze man die dat. Die mocht niet in crowded hoop als een 70 jaar schon man. Hadden bekantnis gedaan en hadden gebed, over de teuflische macht te beten. En hij zei, hij kon het niet geloven wat God gedaan had. Den avond weer die gingen alle tuk gebruiken met het. En hadden alle klooien gehad. Dat heeft geen eng. Wie waren huisvormen aan zich gingen delen. En dit is Gottes genade. En ik wens deze ding kunnen we met deze generational ding uitbrengen. En mensen dat doorbrengen, dat dort is wat er Jezus gekommen is. Waar we ons niet grote Geschichte opmerken van waar het nog alle kan zijn. En deze generational ding. En maken dat den weg groot. Maar waar we klaar hebben, dat we wat gingen hebben, wie wat aan deze ding zijn, dat we die ding ook niet doen. Wenn dat beide zien. En ik geloof van de eerste dag, hebben we al na het zo'n, dat het als naar deze ziet, we gaan we maken zo'n grote ding van, waar het een generational problem is. Hoe dan? Dat hebben we niet meer doen. Dat is, du best halt maar eenmaal geboren, du hast halt zo'n jeugd gehad, du warst nu levenstijd, maar dat vet met. Du warst levenstijd in kampf met dat, du warst never van loskomen. Ja, du kannst vielleicht ein Gottes worden, aber dull worden, oder beleidigt sein. Das ist, was deine Mama deed, das ist, was dein Dad deed. Und das so ja das wieder. Und dass du warst an dein Leben noch mal keine Frieden fingen, über das noch, das wird Lebenszeit in Kampf sein bei dir. Das ist doch, was Gottes wird lehren, nicht? Nee, das ist ein scharpel Ding, nicht? Da fing wie sehr klar auch so eine Dinge statt, dass der Mensch dort nur oben hat. Krankheiten können nur oben. Dat zijn genbanen, zei ze jo. Maar daarna, ik leef sogar zo weit, dat natuurlijke ding, heb ik ook belevenissen gemaakt, waar we ganz klar hebben, dat God is ook in controle over dat. We hadden maar een vrouw, wat een migraine had, en ik had een klas gehad aan dit, en dan kwam ze in de office naar en juist, als dat zo, dat deze migraine wat ik heb, bruk ik niet aan? Wel, ik zei, ik weet het niet, is dat bruks haar niet, maar ik geloof aan dat God heeft even. En dan zei ze, wel, ik heb van klein op aan gewist dat ik wat migraine heb, because mijn ouders hadden bij, mijn grootouders hadden ook, en mijn oudere zuster hadden ook, en mijn mom zei alleen maar wat ze verpalen zal brukken, dat ze migraine would controleren kunnen. En zij hadden de ganze vriendschap hadden. En als dat meelig los te worden daarvan, wel, ik zei, dat gaan we nog God brengen. Ik geloof ganz, dat is een mogelijkheid. Want we hadden al eerst beleefd dat mensen aan deze migraine kunnen loskomen. Mijn broeder had het beleefd. Hij was zacht dat maar eenmaal dat zijn migraine schafft dan, wanneer hij een boodschap reinmaken deed. Dat wordt hij aankikt. En hij wordt er maar eenmaal aan, wanneer hij wilde een meeting voeren, waar het wordt tough gaan, dan komt de migraine aan. Zo van waar komt dat? Dat God ons dan tot den dag, waar hij ons hier in Brugge wil, dat hij ons dan een grote weidog geeft? Hij gelooft dat niet. Anyway, met deze vrouw zei ik bloos mijn gedanken over dat. Ik zei te haar, ik zie wel echt om met die te beden. Had mijn vrouw krouwig ook aan, wie wil het hoop. Maar ik zei, eindelijk geloof ik, was je maar de klaar mee. Ik zei, moest allemaal zo wat pil aannemen. Klok 10, klok 11, dan steeg je de kapriting aan en je zei, om je schat betijvingspil aan zich slopen kan. Ik zei, wie willen daar beden, maar ik geloof aan die van daar zo zou slopen gaan, die kapriting wordt waar ik komen. Dat geloof ik. Maar ik zei, één ding kost dan doen. Opstaan en ik ga voor dit rood. Dat kan anders zijn. Ik wil niet zeggen, maar hang op hier, waar hangt op voeten of knieën. Maar daar wordt, in naam Jezus, en je bid die macht, wanneer van teufel is, dan hast je de macht over, want dat is wat de Bijbel leert. En ze deed dat. We beden met haar, ze deed dat. Werkloos zei ze had naar hier over moest. En ik zei, dan kan je slopen ohne pijlen. Ja, we naar hier oven weggegaan. Dan vroeg ik naar twijfel, dan waar dat is? Nee, ik doe niet. Wenn's van wie kennen, im Namen Jezus de teuflische macht weg bij de, dan is er niet een trouble im kop. Dan is er een trouble van dem Teufel, waar ons schwelen heeft.
En wat mij interessant wie ungefähr een maand later, meer wijn, ja. Dan maar eenmaal dan weer ze waren betrieb met ganz betapt in onze office span. En daar beleefd ik een wunderbare ervaring. Niet bloos met die vrouw, tussen mij en God. Ik wil ook bij hem opgeven, dat is man, wat is nu passiert? Wer bist du God? Oder wer bist du Teufel? Was passiert hier? Haf immer de Kraft gehad. Sie will los davon, maar eenmaal een maand later. En ik vroeg haar bloß een vrouw, dat hast du nu opgegeven? Dan vroeg zij mij, voor wat? Jo, ik heb ganz opgegeven. Dan vroeg ik haar, voor wem? Vom Teufel of voor God? Dan zei ze, nou, vom Teufel wil ik niet begeven. Dan deden we nog eenmaal beten. Waar is het nu geweest? Dan wil ik jullie laten brieven, waar is het geweest? Wou dat God schaffen? Ik ga voor dit troost. Ik zei, dat kan zijn, God heeft wel weet dat die werkelijk was los zijn. Die wil die nog een nacht waar hij geven, omdat hij werkelijk wil weten, was er los zijn? Geloofst du aan mij? Of geloofst du niet? En als ik dat eens gezegd had, dan zei die vrouw, ik geef niet op. Dat heb ik niet geschaffen, dat we wieder schaffen. En die vrouw, die kwam ganz los. 2 jaar later, we reden mijn vrouw met haar. Niet van die zaak, maar dan hing er aan, had ze nog gezegd, weet je wat? Ik had 2 jaar geen migrainepil gebruikt. Later hadden we een andere man. Die deed krijg zo. Hij zei dan ongeveer 8 maanden later, hij had nog 2 maal moeten aannemen, wanneer hij weer weg. So, dit generational heeft een lange ding te doen met wat we aannemen doen. Wat we geloven doen aan dat. En dit is wat mij wichtig is, dat we in deze ganze generational ding kunnen opwaken en klaarmaken, dat we als kinderen Gottes, we hebben de kracht tegen de teuflische macht. We durven niet toe te stonen, dat wanneer de teufel ons kwelen, dat wanneer we klaar hebben, het komt niet van God, dan durven we als kinderen Gottes niet toe stonen, dat we maar onder lijden levenstijd. Dat is de macht in dat. Nu weet je wat, pas wat ik zei. Ik wil niet zeggen alle krankheden, ik geloof zo'n krankheden komen van God. En ik geloof even deze vrouw, komt van God. Hij zei, Leute waren toe, nu kost me waar een nacht koprieding ha, tom ons brieven. Wo zijn we? We hebben mij zo'n ervaring gemaakt, dat staat, wo ik bloos wel mijn hand opheven en God danken, de kracht is daar. En dat we als Seelsorge ook deze klaarheid hebben, dat we niet durven angst hebben voor deze generational ding, want ook je schreeuwen wat rondom. Ja, dat is een generational. En dan wordt het manchmal nog zo groot gemerkt, dat, oh ja, nu moeten we een bijzondere man hebben, wat dat goven heeft, om over dat beden. En we kunnen sogar glikken, kramme feit glik merken, want dat is een generational ding. En ik wil niet zeggen, God dat niet kan, zeg hij kan dat, maar dat we daar ook dat jesselje poort van ons leven, waar we de kracht, geen de teuflische macht hebben, dat we dat ook daar laten, die macht is daar. En dan eindigt je bij God dat overgeven wat hij deed met dat. We kennen meer dingen wat mensen nemen dan als generational ding. En dit weet ik niet of ik dit te zeggen would, een generational ding namen als een teuflische generation kunnen zijn. Wat de teufel van een en ander deed, en ik wil krijg dit zelfs je beeld brukken, want de aanwas dat de aanbiddenis baas en de beets over die beddenis, dat kan zeer leicht zijn wat die nog niet helpen. Dat is een klein beetje van dem uiterlijke probleem willen losmerken. Maar we gaan niet werkelijk naar de grond. Daar hadden we vanmiddag al wat van, wat mij zeer veel weet weer. Een mens wat een probleem is, we moeten een probleem bekijken wat hij nu heeft. En dan zeg je, wat komt hij van her? Because een betere mens, wat immer negatief is, en we beden bloos om dem, dat is allemaal positief worden, dat vind ik niet zo dat het schaft. Correct, zo is het, maar een mens wat trouble heeft met porn of masturbaten. Ik weet niet hoe je dat vingen, maar ik meen, aanzicht nou is dat seks je veel aan een mens aanhoort, een zeer, zeer stieve ding. Zeer grote addiction, waar mens bloos schier aanmelig los kan. Waarom niet? Want dat is een zeer diepe emotioneel gevoel. En correct dat gevoel wat we zo wertvoll kan hebben met God, en gebed gemeenschap hebben, dat draait de teufel over kop en maakt dat diepe gevoel ons geloven, dat is recht. En dat is wat passiert. En ik zei maar, ik mensen wel van dit loshelpen, van masturbation loshelpen, of porn loshelpen,
Dat wordt waarschijnlijk niemals schaffen, wanneer we bloos dit cirkel nemen en wel hem daar loshelpen. We brokken op te bakken van waar het komen dat. Dat die mens klaar heeft. Hij leeft aan last. Dat is wat hij leven heeft. En aan bloos die last wegbeden, helpt ook nog niet. Dan bruk we hem nog te helpen dat hij dat ervalt met something else. Hij bruk te verstaan wat de leven gemeenschap van een eigen en dat seksleven is, dat hem dat wertvol wordt. En dat schatz, dat is een wertvolle ding wat God ons gegeven heeft. En dan kan hij hem maken nou God, dat hij dat gegeven heeft van hem te groter zijn. En helpen hem de andere ding, waar hij ook hingen is, opheven. Dan maar ziet wat hij zich zien hier. Ik weet niet hoe je doen en ik wil gleich in mijn ideeën te horen. Maar ik schaf vandaag nog ganz anders met deze dingen als ik moe deed. Wanneer ik zei dat een jong wat een masturbation is, een miaal wat er bijna is en kon er niet los van porn. Wel, de miaal wordt tien, dat doe ik niet. Maar de jongens doe ik. Dan vraag ik die bruid, ja. Als die een Bibel lezen wird val? No. Meint niet meer. Als die een gebedsleven fan? No. Hast du goede vriend? Vielleicht einer. Wat is dat van vriend? En weet je wat, wanneer we dat ganze ding bechecken doen, die is niet bloos aan masturbation bij. Die zijn ganze leven is eraf. Dan verzet je aan van masturbation los te helpen, als geen andere weg als de mat zum winnen helpen. Die moet een weg vinden dat hij zijn leven kan wertvol maken. En dit zijn ook dingen waar we brokken, ik na dat veel generational. De teufel vangt Jesus dit aan. Maar last. Ah ja. Vlees zal je janken. Or ik kan zeggen hier. Weet je? Ja. Baar me een hammer. Bij zijn met een hammer zoals het allemaal passiert. Wanneer ik me door aanlaten doe, dan kijkt het weer al op. Dat is waar het is. Wel, geen wonder wanneer het beter was. Wenn je dat smal van mij zo denkt, wat passiert is dit, of zelfs weer dat in anderen zoals ze mij doen heeft, dan flare ik op ganz wat hier. Zo nu bloos wij ook wegbeden, bruk we niet. Wie brukken tertjane wat verjevend dat? Een mens ophelpen, wat kost een mens vergeven? De Bijbel die zegt dat Jezus deed. En dat is een ding waar ik gevangen heb, en dat is een generational ding, dat wanneer we dan komen doen, dan am helpen, wat komt dat her? En waar dat zo'n is, ja, we hadden mal einer, die had zo furchtbaar schach gekregen, ohne dat hij dat gedaan had, ascherlich. Zijn broer had van hem geklaagd. En hij deed het verstreden, hij zei het is niet zo, ik had het niet gedaan. Maar hij voerde gelijk dem andere broer aan mij als aan. Zo schätzt hij kreeg zijn schach, dan zou hij dat moeten toestaan. En hij deed het niet. Dan kreeg hij nog dollar schach. En hij stelde het niet toe. Dan mij zei ik de voerder, weet je wat? Wanneer je dat niet toestelt, dan krijg je nog 5 maal zoveel als nu haast. Nou, wat maakt? Dan zei hij, joh, ik had het gedaan. Dan kreeg je dan helemaal furchtbaar verheft, voordat hij toestelt dat hij je leven had. Weet je, zo'n arme kind is dat. Ik weet niet wat hij weer, vielleicht 8 jaar jonger dan 7 jaar. Zo'n arme kind heeft wat met. En wie wilde zeggen, hij heeft reason wij dat te hebben. Maar ik zei dus een man, ik zei, de einzige weg, wat du hast, is, die papa te vergeven. Vergeving is heiling. Dat is wat passiert. Wanneer we dan bloos wel eens een jong, nou oké, du hast hem ook. Ja, dat stimmt. Dat is een generational problem. Dit kan zijn wat die levenstijd behouden. Want die jongens was optrekken. Die was niemals kennen ze straffen als die veel te straffen. Because du was armer, wat die dat wij doen. Oder wanneer du zes wat was doen, was zes wem zijn die dat doen, dan wordt dat armer wij doen. Dan wordt die armer levenstijd blijven. Weet je wat we doen? We doen dat generational zin krijgen. Behaupten. Dat is waar het is. En dat is wat veel wordt. En ik zei maar, we hadden geen betere route als de waarheid zijn, de einzige weg voor dit losworden is, verjaf die daad. En weet je, dat is een fijne gebeden wat we kunnen doen. Met zo'n persoon staat. Ik doe dan manchmal een gebed gaan en zo'n generational ding. En wat den bid ik moet zien voor we lang dood. Maar ik moet een beeld om gebeden, mijn rede had ik dat ganz krijg, zo diep als ik kan, persoonlijk nagaan en zijn leven. Ik moet dien voor dat start bij hem hemel, op Jezus in de schoot. En Jezus direct hem daar zo. En heeft hem alles vergeven wat hij die gedaan had. Dan stieg hij op eerd weer. En dien voor dat.
die Morale der Throne für dich. Die wünscht so, wenn du an vergeben kannst. Weißt du was, wenn du da mal an die Emotions angehst, dann lädst du ihm daheim, dann mal einmal, dann klickt ihm dort. Dann kann er vergeben. Dann sieht er sein Dad anders. Und das ist ein Weg, wo wir können die Rückhalt. Yes, hier brauchen wir diese Emotions. Und das ist die positive Seite, wo wir können diese Emotions brauchen, ein Mensch wirklich mal an sein Hort loszulassen und zu vergeben. Und durch die Vergebung passiert Heilung. Dann mal einmal, dann sieht er das Bild ganz anders. Dann sieht er, dass er auf einen Dad gehört, was so ein Mensch wie es wir. Sein Dad hat vielleicht auch einmal weiter gehört. Dann mal einmal dachte darüber. Ich sage, dann nehmen wir mal den Nebelwolk weg. Dann mal einmal können wir vergeben und loslassen. Wat mij opmerksam maakt en onze onderhouding dan groep, we krijgen over dat woord misdaad. Wat is dat? De Engelse Bijbel gebruikt duidelijk het woord iniquity voor. En de erklärung komt eruit dat onze misdaad dat is niet de grootste zin, wo we bij leven wat we doen. Als dat niet alle weer onze Schwachheit oder onze Neigung zu Sinn, was wir mit wollen tun. Ja, das ist wie sein, wenn mein Papa, mein Großpapa so getan haben, na, mir hängt das auch an. Als dort die Missetat wir, die Schwachheit, die Neigung zum dort tun, wenn ich das getan habe, ich weiß, das Anrecht, dann ist es nicht Sinn. Ja. Und wir fangen davon, dass David das beides beten, Vergebung der Sünden und Vergebung von Missetat. So wie wir dort een wertvolle Gedanken door. Een ander beeld daarvan is vielleicht ook krijgt, wanneer we dat kennen, de Neigung oder de Schwachheit der Sinn an, dann ist das bloß einmal vielleicht das schwachste Gelenk an onze Keed. Wo die Keed das erste Wort zweibrechen. Noch ein Ding, wo wir von reden, dass wir krijgen von der Furcht. Die Liebe treibt die Furcht aus. Ich vroeg, wo schafft dat nu? Als dat aan jeder soort angst, wat de mens heeft, onwanbaar. En wat zeilig is. Niet wanneer ik angst heb van Tieren, so, dat niet. Weil daar kan ik niet zeggen, wenn ik angst heb van Hunden, ik niet was in een lijf hebben, dat mir de angst wordt weggaan, niet voor de hond. Ik weet dat is niet wat het meint. Dat beeld wat we gezien hebben, dus hij dat getekend had, de stam van de boom, dat is de angst. En het probleem door, dat zijn de wortelen. En de boven dus de vrucht, wat het ervan geven deed. We willen de furcht, we willen nu den mens zijn angst zijn terug te houden. We krijgen den stom door weg, het beste dat hij wordt vervuld. Weil we worden in de wortelen afmerken. So, geen boom wordt staan blijven, wanneer we de wortelen worden losmerken. Plus den stom door. Ja, wir können wohl mal einen Baum angraben, was vielleicht zu stehen, nicht? Aber kriegt mal bildlich genommen, das ist schaffen das. Wenn ein Baum wird gehen, der Warteln losgraben, der bleibt nicht stehen, der stirbt an. So, indem dass wir raufgehen, bei der Warteln, das Problem lösen, dann mit einmal kann der Leib auch den Sturm da wegnehmen und dann können wir das planten, dass du eine gute Frucht überdeelt kannst. So, Jesus sagt auch, auf einer steht eine Frucht, was der Baum erkennt. Sondern als zu sein, die Frucht, die rauskommt, als zu sein, als ein Sturm von Angst, oder was ist das nicht so? Und dann nur dieper gehen und sein Wort sein, die Warteln für Probleme. Krijgen een Wort für Problem sein. Die zijn uitgeroden, om daar het eeuwige door het weg te krijgen. Vielmals dann ist es zu sein, einfach den Baum boven mal uitasten, dann den mal ein bisschen beschneiden, mit einem schmacker Hedgebaum jaft. Je soll den Schmack lassen. Aber dort wird nicht der rechte Erfolg geben davon. Und dann kriegt, wenn wir dann nicht erkennen, wir weit nicht an Wort wir sind, wir weit nicht, wo wir nur die Warten kommen und so wieder, dann habe ich ein paar Verse im Psalm 139, Vers 23, 24, da sagt, erforsche mich Gott und erkenne mein Herz, prüfe mich und erfahre, wie ich es meine, und siehe, ob ich auf bösen Wege bin und leite mich auf ewigen Wege. Ich selbst habe das auch manchmal gebeten, diese Vers.
dat Gott mij wordt mijn hart moet zo wezen als hij dat zet. En dat heeft een wasse moten maken de angst. Nou wat dan, wanneer hij mij wat wezen wat eigenlijk niet gelijk, wat eigenlijk unbedingt niet wel zo gaan, niet wel gaan opgedacht, er eens wat, zo. En ik weet ook, ik heb ook andere, wat ik met je reed heb, dit rood die geeft, wanneer we taub reden doen en we kunnen niet zo recht het probleem erkennen, wordt er veel van los te houden, dan zeg ik dat wel we dit moeten doen. Bedenmal van de tijd lang, dat God die wordt, die hart zo wezen als hij dat zet. En dat schafft. God heeft al wunder gedaan dadurch. Heeft zich bezeugt dat het waarheid is, dat hij dat zo deed, als hij dat hier zijn deed. Bloß krijg wat ons afwil merkt door. Van hij ons nu wat wezen, ik zie hem bij zijn weg. Dat is wat ons dan veel meer amakkelijk is. Maar dat is een weg, waar we kunnen naar de waarheid en naar de problemen komen. Die Generationensünder en Missetaten, nur in Erholung davon, auch wenn wir Freundschaft studieren, wenn wir sagen, oh, dieser ist Jahren seine Freundschaft, der hat das so, oder ich selbst fange mich an zu trösten, dass meine Freundschaft haftet so, die Worte ligt da, oder wir sind beleidigt, dann ist es ein Arch, dat Freundschaft zu studieren. Aber evens wenn wir sagen, wir sind Cousins und so weiter, das ist ein gut, wenn wir die erst versuchen uns zu verkrüpen und ja die, können wir sagen, Sünde, dann do we aardig met ons in Freundschaft trösten. Wat do we vertalen für unsere Kinder am Dash? Wo fangen unsere Kinder an, Glaube an zu warten? Zum Beispiel, wie sagen, das Kind das ist bloß immer arg, oder? Das ist bloß ein Wille, oder? Oder even über den Nubers reden. Und wie sagen, was von Fanja Nuber das ist? Wo fangen unsere Kinder an, dort wieder zu leben, an was wir leben? En dan ook krijg je danken wat we gehört hebben, waar God die gnädig is, die kan aanhouden, die am lijf zijn en die zijn je boot houden. Dat een troost kan zijn voor ons, die we in deze kamp neerkomen, in deze verzoekingen neerkomen. Want we dat over klaar hebben, nee, we gaan niet die Sünde wat door gedaan zijn worden voor ons, die willen we niet gaan. We willen los, we willen ons in Jezus vertiefen. Hij wordt ons gnädig zijn, hij wordt ons barmherzig zijn. We kunnen er los van komen. Hoe lang zijn het zwakheden en wanneer zijn het zonde? En we hebben groot een beetje een erklaring gehört, wat een veel groep hij had. Ik gaf mij een beetje meer klarheid dan dit. Zo, wo zeggen we dat ik heb dus einfach de zwakheid. Kan ik dan unbedingt hulp krijgen, wanneer ik er plus een zwakheid aan mij? Of kan ik me dan hulp krijgen, wanneer ik dat really als een arg zei wat ik doe? Maar mij interesseert de erklaring wat ze had in de andere klas. We hadden een goede zeugnis in onze klas over wanneer we in angst leven. Wat hebben we daaruit komen? En dan wat hebben ons juist troosten, sterken, dat is ik niet van de angst wat ons dan manchmal gleich wo een lach neemt te rieten, of we zeggen, en de verdorvenheid neemt te rieten. Wat hebben ons juist weergeven dat die sterk blijft te maken, dat is een ervaring wat er komt in Bibelvers. In Bibelvers ons immer wat zei, wat ons sterk maakt, en dat we ons niet laten aan de angsten neertrekken. Ook nog een vers wat we hebben in de Bibel. Jezus wist dat ook dat we worden aan angst neerkomen. Het zegt, in der Welt habt ihr Angst, aber seid getrost. Ich habe die Welt überwunden.
En met dat ja we ons zijn, ons engstelijkheid ook veel moet troosten. Jezus wist dat en hij zegt, hij heeft de wereld overwonnen.